We gaan pepers zaaien voor in bloempotten, in de tuin of op balkon. Wanneer moet ik pepers zaaien voor het beste resultaat? Vanaf eind januari tot en met maart kan je binnenshuis de pepers zaaien. Doe je dit voor het eerst, dan kan je enkele problemen tegenkomen. Ik zal in deze video zoveel mogelijk aan je uitleggen om je verder te helpen. Om te beginnen, de timing van het zaaien is erg belangrijk als je dit jaar nog je eerste oogst zou willen hebben. De eerste keer dat ik pepers ging zaaien, had ik pas ergens in mei of in juni gezaaid met zaden van een Madame Jeannette die ik in de supermarkt had gekocht. De ontwikkeling van de plant ging best wel goed, vooral voor de eerste keer, maar pas in oktober begonnen de pepers te groeien. Ja, en dan levert het voor het eerste jaar weinig op. Ik had toen 3 planten gezaaid en de derde plant had ik na het zaaien aan mijn schoonvader gegeven. En die had hem binnen in het raamkozijn geplaatst. En terwijl mijn 2 planten er zielig uitzagen in oktober buiten in de tuin, zag die van hem er binnen veel mooier uit. Kijk maar hoe goed de plant bij hem binnen was gegroeid. In april moest de gigantische plant al verhuizen naar de tafel, want het was te groot geworden voor op de vensterbank. De pepers die je in de wintermaanden binnen oogst, die blijven dan wel klein. Dat komt omdat er niet genoeg zonlicht naar binnen schijnt om echt grote pepers te maken. Ja, en deze grote plant maakte toen te veel bloemen aan om dan met het weinige licht echt tot grote pepers te kunnen groeien. Maar later, in de zomer, was de plant verhuisd en naar buiten op balkon gebracht en daar werden de pepers wel een stuk groter. Dus wanneer je zaait is dus heel belangrijk als jij dit jaar nog graag een mooie oogst zou willen hebben. Zie jij deze video pas in april, mei, dan kan je natuurlijk nog steeds zaaien, maar het oogsten gaat dus niet meer gebeuren voordat de kou buiten intreedt. Je krijgt dan alleen nog maar zo'n mooie oogst als je de plant mee naar binnen neemt voor de winter. Waarom kiemen mijn peperzaden niet of heel langzaam? Het is goed om te weten dat zaden van milde pepers sneller kiemen en ze kiemen al op lage temperatuur, zoals bijvoorbeeld 22 tot 24 graden Celsius. Maar bij pittige pepers, die hebben hogere temperaturen nodig om te ontkiemen en duren dan ook wat langer voordat je iets ziet opkomen na het zaaien. De laatste jaren ben ik aan het experimenteren met een hittepit om de zaden warmer te houden, omdat ik mijn huis niet wil verwarmen op 28 graden Celsius of hoger voor de Adjuma-pepers en de Madame Jeannettes. Zo'n 2 of 3 keer per dag warm ik deze hittepit op in de magnetron en dan plaats ik mijn peperkweekkas, oftewel mijn plastic bak erop. Hoe diep moet ik peperzaden zaaien? Wanneer je twijfelt over hoe diep te zaaien, dan kan je kijken naar hoe dik de zaden zijn. Ongeveer zo diep plant je de zaden in de grond. Je kan bij mij zien dat je zeker niet diep in de grond hoeft te gaan om ze te laten ontkiemen. Ik zaai ze zelfs gewoon op nat wc-papier en stop ze pas in een pot nadat ze zijn opgekomen. Hoeveel licht hebben jonge peperplantjes nodig? Ik kan aan mijn peperplantjes zien dat ik te weinig licht in huis heb om makkelijk pepers te kunnen kweken. Kijk maar naar hoe lang en slap deze peperplant is. Dit was mijn eerste keer pepers kweken en als beginneling kan je heel snel tegen te weinig licht aanlopen. Om toch genoeg licht te krijgen, moet ik de plantjes elke dag verhuizen van raamkozijn. 'S Morgens staan ze aan de ene kant van het huis in het raamkozijn en 's middags gaan ze naar de andere kant in het raamkozijn staan. Maar zelfs dan lukt het me niet om ze echt allemaal goed op te kweken. Dus verleden jaar ben ik eindelijk overstag gegaan en heb ik kweeklampen gekocht voor de peperplantjes. 'S Morgens vroeg zet ik de lampen aan en wanneer ik 's avonds naar bed ga, dan zet ik ze weer uit. Wanneer moet ik de peperplantjes verspenen, verplanten? Bij het ontkiemen zie je de kiembladen. Die zijn langwerpig. Daarna zie je de echte blaadjes groeien. Verspenen doe je bij 2 tot 4 echte blaadjes. Zelf verspeen ik niet, omdat ik mijn pepers of op wc-papier zaai of ik stop 1 zaadje in een wc-rol, want ik maak slecht tijd voor het verspenen en dan doe ik dat altijd vaak te laat en dat is gewoon zonde bij de pepers. Dus nu hoef ik vaak maar 1 of 2 peperplantjes per keer op te pakken wanneer ze opkomen en even snel in een potje te planten en hierdoor ben ik vaak wel op tijd. Soms blijft het zaad aan het blad vastzitten. Pluk dit er niet zomaar vanaf, want je moet nu juist heel voorzichtig zijn met de plant. Druppel het zaadje een paar keer nat, zodat het zacht wordt en dan kan het plantje zich er makkelijk uitvouwen. Welke voeding hebben peperplanten nodig en wanneer? Zodra een peperplant de echte bladeren begint te groeien, dan geef ik 1 keer per week water met een paar druppels plantenvoeding erin.
Omdat het om jonge plantjes gaat, hou ik me niet aan de aangegeven hoeveelheid voeding die op de fles staat, want dat is voor de volwassen planten. Hier zie je hoe ik dat doe met een paprikaplant die aan het overwinteren is. Maar ook bij jonge zailingen doe ik water met voeding in een bak en ik plaats dan de jonge peperplanten met pot en al in de bak om het water op te laten zuigen. Het is niet de bedoeling dat de grond tot aan bovenaan nat wordt, want de wortels hebben alleen beneden in de pot water nodig. Bovenaan mag dus gerust uitdrogen. Hoe voorkom of bestrijd ik bladluis op peperplanten? Wanneer de verzorging goed gaat, zijn de planten sterker en kunnen ze beter de bladluizen weren. Bladluizen houden van stilstaande, warme, vochtige lucht. Voor de stevigheid van de plantjes en om voor beweging te zorgen, plaats ik zo nu en dan een kleine waaier. Zo'n luchtstroom maakt het lastiger voor ze om naar de jonge groeipunten te kruipen. Voor deze video heb ik het even direct op de plantjes gericht, maar dat is natuurlijk niet nodig. Later, zodra het buiten warmer wordt overdag, maar de nachten nog fris zijn, dan plaats ik iedere dag de plantjes overdag buiten. Buiten staan is heel goed voor de ontwikkeling van de planten. En wanneer ik dan toch binnen last krijg van bladluizen, dan krijg ik buiten hulp van de lieve heersbeestjes. Zij eten graag de bladluizen voor me op. En als er nog geen lieve heersbeestjes zijn, dan pak ik een penseeltje en veeg ik buiten de bladluizen van de planten af. Ja, wanneer kan ik peper oogsten? Vanaf eind juli, begin augustus kan je beginnen met de pepers te oogsten. Hoe meer je plukt, hoe meer energie er blijft gaan naar de ontwikkeling van de nieuwe pepers uit de bloemen. De rode pepers die kleuren van groen naar een donkere kleur en dat begint dan weer steeds roder te worden. Zo pluk je vervolgens een paar keer per week je eigen pepers. Krijgen we een mooie zomer, dan kan je aan 2 planten al meer dan genoeg pepers oogsten voor de rest van het jaar. Vond jij deze video handig? Laat je voor mij een like achter. Stel me gerust je vragen als je nog meer wil weten.